Hier in het Leefhoes in de kleine kern Amerika overleggen de dorpsbewoners met de wijkverpleegkundigen over de hulpvragen van bewoners. Marit en Ellen zijn de dorpsondersteuners van het dorp en overleggen vandaag de hulpvragen die zij binnen hebben gekregen. Ik heb een vraag. Ik heb een vraag binnengekregen van een inwoner in het dorp voor informele begeleiding. Vandaag komt de hulpvraag van een oudere dame uit het dorp die herstellende is van een heupoperatie. Tot voor kort kreeg ze thuiszorg, maar nu ze zich zelfstandig kan wassen, moet ze het alleen rooien. Ze heeft inmiddels een traplift om naar boven te gaan, maar die heeft kuren. En daarom roept ze de hulp in van de dorpsondersteuner. In de buurt woont. Misschien is er wel iemand die dat zou willen doen. Ik denk dat ik wel iemand ja? weet. Oh, super. We zijn een aantal weken verder. Marit gaat op huisbezoek bij de vrouw die de hulpvraag stelde. Inmiddels heeft ze dankzij de dorpsondersteuner hulp van een bewoner uit de straat, die haar 2 keer per week ondersteunt om naar boven en naar beneden te komen en direct de was van de trap draagt. Ah, dames, hoe is het? Goedemorgen. Ja. Kom even kijken, hoe het gaat? Ja, echt wel. Ja. Ria Jacobs, die door de dorpsondersteuner gevraagd is om te helpen, is geen onbekende. Via diezelfde dorpsondersteuner kreeg zij eerder advies in een moeilijke kwestie. En nu kan zij iets terug doen. Ja, toen zijn ze bij mij gekomen om te vragen van of ik de buurvrouw verder, een stukje verder, of ik die wilde helpen. Dus dan heb ik met haar, ben ik naar boven gegaan, heb ik ze boven gezet. En over een uurtje zegt, dan kom ik weer terug. En dan kom ik je weer begeleid naar beneden. Want ik heb 2 CVA's gehad. En nou, afgelopen jaar heb ik mijn heup gebroken. Dus die tijd moest ik zien te overbruggen met hulp. Nou, dan zit ik hiermee weer over een uurtje en dan ben ik weer weg. Ja? Goed, tot straks, hè? Hoi. Ja, het is gewoon geweldig, hè? U bent een matchmaker. Ja, een verbinder. Ja, nee, dat is zo. Ik geniet er zelf ook van om dat te doen. U woont ook in het dorp. Is het dan juist een voordeel of een nadeel? Ik zie het als een voordeel. Ja, we hebben wel soms gedacht van, misschien is het een nadeel, hè, omdat je toch bekend bent. Maar we merken in de praktijk dat het gewoon een hartstikke groot voordeel is. Ons kent ons. En men stapt dan toch net wat gemakkelijker naar ons toe. Ik word aangesproken in de winkel, op de straat. Er is geen beleid over, het gebeurt gewoon. Is het geen drempel die u over moet om hulp te vragen van de buurvrouw? Nee, dat heb ik zelf niet gedaan. Dat heeft een dorpsondersteuner gedaan. Dat had ik zelf uit mijn eigen niet, was ik niet op dat idee gekomen. Ja, maar dat is moeilijk, hè? Om te vragen om hulp. En dat is heel erg. Dat doe ik zelf ook niet graag, maar ik kan me voorstellen dat anderen dat ook niet graag doen. Wat betekent de dorpsondersteuner voor u hier in deze kleine kern Amerika? Ja, heel veel. Ja. Alle hulp die je nodig hebt kun je vragen. En als ze het niet weten, dan zorgen ze wel dat ze erachter komen. Ik ben op zoek naar het geluk in die kleine kernen. Wat is volgens u hier nu het geluk van? Ik denk dat dit het geluk is. Elkaar in de kracht zetten, elkaar helpen, de verbindingen met elkaar te maken. Dat is kei mooi.